Fotocadeau bestaat inderdaad nog niet zo lang. Die hebben we in september vorig jaar gelanceerd. Maar Fotocadeau is niet onze enige merk. We hebben Canvas Company. Daar zijn we in de regio redelijk bekend mee. Ik ben geboren en getogen in Burum. Daar heb ik 24 jaar gewoond. Daarna ben ik voor de studie naar Amsterdam gegaan. En daar ben ik dus uiteindelijk begonnen met de Canvas Company. We hadden een appartementje van 65 vierkante meter. Ik had een printertje gekocht, die was denk ik 1,2 meter breed. En die stond bij ons in de slaapkamer. Ik had het eigenlijk vanaf het begin zo druk dat ik het in mijn eentje niet aankon. Ik kreeg hulp van een vriend en op een gegeven moment van mijn vader. Dan stuurde ik de doeken terug naar Burum. En dan spande hij ze op een houten frame en hij zorgde dat ze verzonden werden. Binnen een half jaar heb ik de productie in elk geval verhuisd naar Burum. En toen heb ik een paar jaar vanuit Burum geopereerd. Sinds 6 jaar zit ik in Kolm. Ik geloof dat we hier opgeteld zo'n 1000 vierkante meter hebben. En dat is inclusief de voorraad en een werkruimte. En ik denk dat we zo'n 300 vierkante meter kantoorruimte hebben. We hebben denk ik 15 mensen vast op de loonlijst, 5 waarjongens. Op dit moment hebben we 5 stagiairs en we hebben iets van 50 vakantiewerkers / oproepkrachten. We zijn eigenlijk alleen online bezig. Wij hebben het liefst de opdrachten via internet. Wij zijn heel goed in internetmarketing. En dan hebben we een paar hele grote printers. Je ziet er een hier achter mij staan. Die print heel veel canvasdoeken per jaar weg. En er gaat een lege rol aan de ene kant in en aan de andere kant komt er een volle rol beprint weer uit. Na het printen dan snijden we de verschillende doeken, de individuele doeken, waarna we ze op een houten frame spannen en inpakken en versturen. We zijn al heel lang actief in België, daar hebben we canvascompany.be. En sinds vorig jaar zijn we ook actief in Duitsland, daar hebben we lieblingsfoto.de. Maar ook daarvoor versturen we al naar Duitsland en naar heel veel landen in Europa. Het groeit een beetje bij de klippen omhoog. Dus in principe zouden we een 1,40 meter bij 20 meter kunnen printen.